Kelvin de Ruiter van Surhuisterveen waard dit hier al Nederlands kampioen sterke man en voor de tweede keer wereldkampioen vrachtwijnloeken. Nije weken giet er voor de winst in de World Champions League Strongman. En daar wie hij de aanroende weekend druk voor in training. In zijn eigen sportskwallen op de Harkema wordt toch alle keer sterke malje traind. Maar de sterkste is Kelvin. Hij had al een tegen succesvol seizoen en dat wilst het dramatisch begoen. Maar het versterken van zijn huid hier hij een extra motivatie. Begin van het jaar had ik natuurlijk een grote tegenslag omdat mijn vader overleed. En ik denk dat dat me een hele hoop kracht heeft gegeven. Dat is wel een van de redenen dat ik echt heb gezegd, nou moet ik als een malle gaan trainen. Want ik ga het sterkste man van Nederland winnen dit jaar. De sterke malje verdien je haast niet mijn harde sport. Wilst er een heel soort voor dwaanmatten. Ik stap elke dag om 5:30 mijn bed uit. Dan kleed ik me aan, ga ik wat eten. Dan ga ik eerst naar mijn werk. Dan ben ik tot 4 uur op mijn werk. Dan rijd ik naar huis, dan ga ik weer eten. En dan vanuit het, als ik thuis mijn eten op heb, dan rijd ik door naar de sportschool. En dan ben ik elke avond vanaf 6 uur, 6:30 tot en met sluit. Dus. Pittig. Ja, dat is waar. In de World Champions League giet het tussen 12 sterke malje uit de hele Broadway. De Ruiter stiet na 14 wedstrijden boppen on. Sneun is de finale wedstrijd in Portugal. De Ruiter giet vanzelfs voor de titel. Ja, super spannend. Toen ik aan het begin van het jaar meedeed, toen dacht ik van nou, ik moet maar hopen dat ik in de finale sta. En nu sta ik er zo goed voor dat ik eigenlijk een heel grote kans maak om natuurlijk de finale te winnen. Dus ja, dat is super spannend. Doe maar, ja. Weet je het zeker? Prima.